President Chandrika Prasad Santokhi heeft eerder deze maand de commissie Oneigenlijk Gebruik Publieke Goederen geïnstalleerd. Deze werkgroep heeft onder meer als taak inventarisatie plegen van de aangetroffen situatie bij de machtsoverdracht. Er moet een inventarisatie komen van de aangekochte goederen ten behoeve van de staat, semi-overheidsinstellingen en of parastatale ondernemingen. Arun Hardin is de voorzitter van de commissie. Goeiedag, het gaat inderdaad om de installatie van de presidentiële commissie Oneigenlijk Gebruik Publieke Goederen, die geïnstalleerd is op woensdag door de president van de Republiek Suriname. De taakstelling van deze presidentiële commissie richt zich op inventarisatie van de situatie zoals wij die bij de regeringsovername hebben aangetroffen. En dat is toegespitst op een drietal zaken, namelijk goederen die geïnventariseerd gaan worden, die aangekocht zijn, om de fysieke gesteldheid ook in kaart te brengen en waar de goederen zich bevinden, de landsgoederen, objecten, landsobjecten, gehuurde objecten, die moeten ook geïnventariseerd worden en in kaart worden gebracht, als ook de status van deze objecten. En last but not least zijn waarover er heel veel ruis is ontstaan binnen de Surinaamse samenleving, dat is de kwestie van de voertuigen. Daarop gaat de presidentiële commissie zich ook richten, namelijk het inventariseren van alle voertuigen die aan de staat toebehoren en de verkoop daarvan, die vrij recentelijk ook is doorgevoerd bij de voormalige regering, dat ook in kaart wordt gebracht, de status van de voertuigen, leasevoertuigen, waar zijn die, wat is de situatie daaromtrent. Al met al gaan wij ons als presidentiële commissie op deze drie aspecten zich toeleggen om een totaal integraal beeld te kunnen presenteren voor de regering van wat de status is van de publieke goederen die aangekocht zijn met middelen van de Surinaamse samenleving, de Surinaamse belastingbetaler. En de samenleving heeft natuurlijk het volle recht om te weten waar en op welke wijze de middelen besteed zijn. En daarop gaat de commissie zich volledig oriënteren. De commissie bestaat uit in totaal 11 leden, waarvan de samenstelling 1 is, waarbij toegevoegd is vertegenwoordiging van het Openbaar Ministerie in de persoon van de advocaat-generaal. En daarnaast aangevuld met departementale vertegenwoordiging van de meest relevante ministeries, die natuurlijk direct betrokken zijn bij de aankoop en het beheer van landsgoederen. Maar natuurlijk heeft de commissie vergaande bevoegdheden om alle andere departementen erbij te betrekken. En dat gebeurt al. Wij komen de komende week bijeen om de eerste bijdrages van de departementen nader te bekijken. U weet, bij de regeringsovername was een van de eerste instructies dat alle ministers hun departementen zouden moeten doorlichten en een quick scan moesten uitvoeren van wat de status is. Aan de hand van die bijdrages zal de commissie voortbouwen en dan zullen wij natuurlijk verder alle informatie die binnenkomt uitzetten. Er wordt een werkplan uitgezet die onderdeel is van een totale plan van aanpak van de presidentiële commissie. Wij gaan natuurlijk alle informatie die binnenkomt uitzetten. Je gaat hem moeten filteren, je gaat hem moeten rangschikken en dan zullen we daarop onze activiteiten en acties richten.